Hallo Thomas en Sergio. Jullie zijn nu eindelijk echt op reis. En nu kan ik jullie niet zelf zien. Daarom lees ik jullie een verhaaltje voor. Een verhaaltje over een haasje. Een lief klein haasje. Eigenlijk vind ik het het allerliefste verhaal van de hele wereld. Luister maar eens. Raad eens hoeveel ik van je hou. Raad eens hoeveel ik van je hou. Hazeltje, je moet gaan slapen. Spring maar op mijn rug. Dan breng ik je naar bed. Hou je goed vast. Daar gaan we. Grote haas, kom eens hier met je oren. Ik moet je iets heel belangrijks vertellen. Raad eens hoeveel ik van je hou. Oei, dat is moeilijk, zegt grote haas. Dat kan ik niet raden. Hoeveel dan wel? Veel. Hazeltje rekt zijn armen uit, zo ver hij maar kan. Grote haas strekt ook zijn armen uit. En zoveel hou ik van jou. Oeh, dat is een heleboel, denkt Hazeltje. Ik hou van jou. Ik hou van jou tot zo hoog. Boven mijn hoofd. Ik hou van jou tot zo hoog. Boven mijn hoofd. Gossie. Wat hoog, denkt Hazeltje. Had ik maar zulke lange armen. Maar dit kan grote haas vast niet nadoen. 1, 2, op mijn handen. Joe, kijk eens hoe hoog ik kom. Ik hou van jou helemaal tot boven in mijn tenen. Ik hou ook van jou tot helemaal boven in je tenen. Grote haas zwaait Hazeltje hoog boven zijn hoofd. Ha, lacht Hazeltje. Ik hou van jou zo hoog als ik kan springen. En hop, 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 hop. Ik hou ook van jou zo hoog als ik kan springen. Let maar eens op. Grote haas neemt zo'n grote sprong dat zijn oren de takken raken. Tjonge, denkt Hazeltje, als ik toch eens zo kon springen. Ik hou van jou. Ik hou van jou. Zo ver als het pad daar beneden, helemaal tot aan de rivier. Ik hou van jou tot over de rivier. Nee, wacht eens. Nog veel, veel verder. Helemaal tot achter de heuvels. Helemaal tot achter de heuvels. Kun je iets verders verzinnen? Hazeltje heeft zo'n slaap dat hij haast niet meer kan denken. Het is al nacht. Hoog aan de hemel staat de maan. Maar wacht eens even. Wat kan er verder weg zijn dan de wolken en de maan?
Ik hou van jou helemaal tot aan de maan, zegt Hazeltje. En hij doet zijn oogjes dicht. Dat is ver, zegt Grote Haas. Dat is heel, heel erg ver.